Wij hebben een pauzetip voor jouw fiets- en of wandelroute, namelijk de Witte Stein. Dit is de plek waar je het beste van twee landen voelt samenkomen. De perfecte spot om op adem te komen. Neem plaats op een zoonovergoten terras met een panoramisch uitzicht over het grensgebied. Bij de Witte Stein geniet je van een gastvrij onthaal, heerlijke versnaperingen en het majestueuze Brachterwald als jouw achtertuin. Begin je avontuur of sluit je tocht er in stijl af, wetend dat jouw bezoek aan dit fietscafé een oase van rust en smaakvol genieten is. En met gratis parkeren is het de ideale stop voor iedere natuur- en levensgenieter.